Vanaf 30 september is in het Venray's Museum een nieuwe vaste tentoonstelling te zien die in de afgelopen maanden door de vele betrokken vrijwilligers is samengesteld. Ja, we zijn heel blij dat we nu eindelijk na 30 jaar een hele mooie tentoonstelling kunnen laten zien over de geschiedenis van Venray. We hebben bijna 30 jaar in het Vrouwelijkheidshuis gezeten. Dat was meer een heemkundeachtig museum. Hartstikke mooi. Heel veel dingen zijn daar georganiseerd. Maar we zijn nu verder. We zijn nu een stapje verder. En we laten nu op een nieuwe, moderne wijze de geschiedenis van Venray zien. Het museum is onderverdeeld in een aantal delen. En elk deel heeft een bepaald thema. Het begint met de prehistorie, met de tijd toen de mensen zich hier vestigden. Het vertelt over het landschap, hoe dat de mensen daarvan hebben gebruik gemaakt om economische ontwikkeling te krijgen, welstand te krijgen. Het vertelt ook over de religie, die een heel belangrijke rol heeft gespeeld in Venray. Denk maar aan die 100 kapelletjes die hier in de omgeving staan. En het vertelt over Venray als sociale structuur, over de samenhang, die overigens ook voor een belangrijk deel zich afspeelde rondom de kerk. Waar we geen aandacht aan besteden, behalve dan in de inleidende video, dan komt dat wel ter sprake overigens, maar niet in de expositie direct, dat is in de psychiatrie. We hebben dat bewust niet gedaan, omdat dat in de eerste plaats een erg gecompliceerd thema is. Het vraagt ook veel ruimte, maar er is in Venray ook al een museum van de psychiatrie. En je moet niet iets dubbelop doen wanneer je ook andere dingen kunt onderdak bieden. Naast de vaste tentoonstelling tussen Peel en Maas is er langs de zijkanten ook nog ruimte voor andere onderwerpen. Er zijn ook wisselende tentoonstellingen, op dit moment niet, maar die komen. Maar centraal staat dan deze vaste presentatie, zodat de mensen in Venray altijd hier terecht kunnen om te zien wat hun geschiedenis is. Maar het is niet alleen de vaste tentoonstelling die het museum bijzonder maakt. Het is een heel bijzonder museum, dat wil ik eigenlijk wel zeggen. Omdat de meeste kleinere musea van dit kaliber, dat zijn oudheidkamers. Dat was ook het Vrouwelijkheidshuis. Waar mensen een grote opeenstapeling van potten en pannen hadden. Maar waar niet zo heel veel lijn in zat. En dat hebben we er nu ingebracht. We hebben er een echt museum van gemaakt. Een echt museum dus. En dat maakt nieuwsgierig. Maar nog even geduld, want de opening is pas over enkele weken. Het museum wordt feestelijk geopend voor genodigden 27 september. Voor het publiek is het vanaf 30 september te bezoeken. Het museum is iedere dag geopend, 7 dagen in de week, van 12:30 tot 5 uur 's middags. En men kan dan het museum bezoeken en in eerste instantie online reserveren via de website. En dat reserveren is nodig omdat vanwege alle maatregelen per keer niet meer dan 20 personen binnen kunnen.